mensen, top dat jullie weer kijken. Er zijn allerlei manieren om hout te kloven. Dat kan natuurlijk met de bijl. Er zijn allerlei fancy machines voor. Maar dan is er natuurlijk ook nog de Master Milo machine. Kijk wat wij vandaag hebben gebouwd. Succes! Ons principe werkt al. Maar ja, het is geen machine als het niet vanzelf gaat natuurlijk, hè? Nee, dit is wel zwaar, hè? Hey, ligt daar nou nog opeens een elektromotor? Niks te doen? Moe! Klik, klak, klik, klak, klik, klak. Jij wil hem al hebben, hè? Nou, hier staat hij dan, hoor. De Houtklover XXL 2000. Let op. Hier is de houtinvoer. En dan hier. Daar gebeurt het, hè. Valt de blok erin. Bam, zo. En dan hebben we hier onze hamer. Die, bam, die slaat hem, zeg maar zo, daar door midden. Nou, die hamer... Die wordt natuurlijk opgetild met een elektromotor. Kom aan deze kant kijken. We hebben hier een mooi drukdrijfstangmechanisme. Die laat deze arm op en neer bewegen. En dan gaat die draaien. Kijk, die buis die schuift daarin. We hebben hier een bal. En die doet dan klik. Die pakt hem vast. Hij draait verder. Zo, hop. Kijk, dan pakt hij de hamer mee. Zo. Hij gaat steeds verder, steeds verder. Hier is een pilletje. En die duwt hier het hendeltje open, let op. Pas op. Ja, oh, nou is hij open. Oh. Dan laat hem gaan. Oh. Alles ja. En nou de motor aanzetten. De test was een succes. Het principe, nou dat is toch wel beproefd zou ik zeggen. Dat werkt echt prima. We hebben een hele bak vol gekloofd hout. We hebben hier nog een stapel gekloofd hout. De kruiwagen zit vol. En dan nog maar in een half uurtje werk. De veiligheid daarentegen, die laat nog wel wat te wensen over. Daar is nog wel ruimte voor verbetering. Maar hey, we hebben het ding wel in één dag gebouwd natuurlijk. Dus het valt niks tegen. Ik zou zeggen... Heb jij nou nog ideeën voor projecten die wij in één dag zouden moeten proberen te bouwen? Zet het even onder in de comments. En wil je nou alles zien hoe wij dit ding verder hebben gebouwd? De details? Check even ons tweede kanaal, Werkplaatsvlog. Jullie allemaal, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video. Tot de volgende.